zijn, maar die zijn er nog niet. Dus, was het de bel? At last. At last. Hoe is jongen? Dus met de beweging meegaan, Gert-Jan. Want als je de beweging niet volgt, dan druk je tegen het afstand aan. Hoi. Hey. Ah. Rij je niet, Pieter? Ja? Als een gek. Waar komen jullie vandaan? Ik moet even snel omkleden, voor 10 uurtjes moeten we spelen. Kom op. En er stond een file voor Utrecht, maar Pieter die gaat echt met 100 kilometer tussen die auto's door. Als er iemand het portier open doet, het enige wat me interesseert is... Het is wel groter dan die vorige die had. Ja, we kregen dat ding anders thuis niet meer uit. Had ik alleen. de hele tijd dat belachelijke gezwaai naar andere motorrijders. Ik heb de vorige keer 2,5 uur gedaan. Ik merkte aan jouw stem dat je halverwege de voorstelling dat die inkakt. Dus we gaan nu 3 uur. We moeten gewoon weer 3 uur, net als vorige week. Maar dan wil ik ook voor de mentale iets meer ruimte hebben. Ja, dat kan, maar Dan gaat er gewoon je moet wel op tijd komen, want we hebben nu nog maar 10 uur. Ik heb hem achterop. Kunnen we vanavond iets eerder beginnen? Ja, wat is dat nou voor onzin? Ik wil gewoon niet dat je halverwege de voorstelling weer door je stem heen bent. Nee, dat snap De vorige keer. Dat snap ik wel. Maar dat is voorbereiding. Het heeft alles met voorbereiding te maken. Waar zijn mijn schoenen? Het gaat mij om de toon waarop. Als je daar iets aan te merken hebt, dan moet je daar zeggen, maar niet nu op voorhand al. Laat mij nou maar gewoon. Weet jij waar mijn schoenen zijn? Ik weet niet waar jouw schoenen zijn. Hey, jongens. Dat is gezeik. Hier? Samar. Kook! Samar. Koop! Kom, zijn we klaar? Pas de asbak, ik wil een asbak en sigaretten nu. Kom aan, dan beginnen we vast. Pieter? Ja. Saaie! Is er een asbak? Ja. Marco! Ja. Zet die asbak hier neer, kom op. En wat zijn het sigaretten? Ga even zitten dan. Kok! Pieter, moet je even doen, kom. Kok! Pieter! voel me niet goed. Ja. Kom op. De hele tijd voelt hij zich niet goed. Neem maar een slok whisky aan. Sorry. Dat moeten we misschien maar niet meer doen, dat zuipen 's ochtends of wat. Jawel. Ga nou weer laag. Pieter. Ja. Kok! Waar is mama dan? Weg! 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 Pak hem! Pieter! Pak hem! Pak hem! Hé, even nou niet! Pak hem! Gert-Jan! Hé, even niet, man! Gert-Jan, laat hem niet even alleen! Godverdomme! Pieter! In de grip. Pak jezelf in de grip. Pieter! Pieter! In de grip. In de grip. Kom maar. Pieter, kom op! In de grip. Kom! Waar is mama dan? Weg! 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 Waarom? Kut. Oh, kut. Godverdomme. Ach, kut. Oh. Sorry. Uitzwaaien, Pieter. Ja, sorry. Daar weer met je liezen. Ademhalen, slikken. Zit straks Ja, maar schiet er wel even op. Nee, maar zit straks in. Ja. Kom. En nu? Is Dit moet ik voor me zien? Zie je dat? Ja. Sta je er? Ja, ik zie het. Sta jij er ook? Ik sta er ook. Dit duurt Hans, veel te lang. Ja, we Hans. zitten al 5 minuten lang over een duikerspak te praten. Hans, Onzin. en Waar is mama? Waar is mama? Waar is Weg! Waar is mama? Weg! Waar is mama? Weg! Waar is ze naartoe? Weg! Doe dat nou niet. Zo'n lichtblauwe duikerspak in een groentewinkel.
Ja? Rustig, kom op. Hey, ik heb het. Hey, helemaal flikker op. Flikker op. Ik heb godverdomme helemaal weer. Flikker, godverdomme op. Vuile kutbak. Net niet verschenen boeken. O, die hunkering naar opblaasbaar vee. Een roman geschreven door Kos Grugmokker. Theo, de gewetenloze crackdealer, stond voor het raam. Het raam was vies. De nacht was vies. Theo was vies. Alles is vies, dacht Theo. Hij voelde zijn lid verstijven. Theo hield van vies. Zijn ademhaling versnelde. Hij begon te zweten. Vies, mompelde Theo. Vies, vies, vies. Wat zeg je allemaal, poepie? Vroeg Martha, Theo's vrouw, die op de sofa lag te punniken. Ik versta er geen reet van. Niks, popje, ik zei niks, antwoordde Theo. Zullen we naar bed gaan? Vroeg Martha. Het is al laat en morgen is het weer vroeg dag. Als je begrijpt wat ik bedoel. Ze gaf Theo een knipoog die onleesbare boekdelen sprak. Okidoki, zei Theo. En 5 minuten later sliepen ze als ossen. Enorme, zwetende ossen van twijfelachtig allooi. Een boek van Frank Putnagel. De avonturen van astronaut Arnuf. Op elk planeetje een ander sneetje. En uit dit boek zal een fragment voorgelezen worden door een Arnuf-fan, een zogenaamde Arnuffie. Iemand die alles van Arnuf heeft, namelijk dit boek. Arnuf, dat is heel gek. Daar gaat hij, hè. De pisgele zon Kirap stond als een verwaarloosde tennisbal zonder haar boven de planeet Doerdok en bescheen het zweet op de blote billen van Arnuf, die bovenop Lingu lag. Daar gaat hij alweer, hè. Als een virtuoze kerkorganist bespeelde hij de 36 tepels van het adembenemende wezen dat volgens zijn orgasmeteller op het punt stond om voor de 131ste keer klaar te komen. Wacht even. Om dat te plagen rolde hij van eraf. Nee, niet stoppen, kreunde Mirushu Lingu in het Doerdoks. Doorgaan! Even geduld, schatje, zei Arnuf plagerig. Even een sigaretje roken. Oh jee. Dat is typisch. En de daad bij het woord voegend begon hij ostentatief een checkie te draaien. Uiterst traag liet hij zijn beroemde tong over het plakrandje van het vloeitje glijden, waarbij hij vanuit zijn ooghoeken genoot van de smachtende blik waarmee Mirushu Lingu zijn bewegingen volgde. Met zijn laseraansteker joeg hij de brand in zijn sigaret en nam een diepe haal. De rook uitblazend vroeg hij: hoe was ik tot dusver, liefje? Ja, zo gaat dat maar door. Hè. Maar Mirushu Lingu antwoordde niet meer. Ze was plotseling overleden. Zoals dat soms gaat bij buitenaardse wezens die aan een normale levenscyclus over het algemeen een broertje dood hebben. Arnuf keek toe hoe zijn geslachtspartner tot stof verging, schakelde zijn erectie uit en stond op. Met het half opgerookte checkie tussen de lippen wandelde hij naar het ruimteschip dat schitterde in het licht van de zon Kirap. Hij staarde omhoog, in de oneindigheid, en dacht glimlachend aan al dat lekkers dat daar nog, bevend van verlangen, op hem lag te wachten. Ja?
Komt u maar. Hallo? Hallo. Hallo? Hallo. Zeg, hoe is de naam? Anton. Anton. Ja? En hoe nog meer? Niekerk. Niekerk. Zo. Anton Niekerk is de naam. Ja. Nou, gaan we lekker staan? De leeftijd? 38 jaar. 38 jaar oud. Zo. Oh, god. Nou, sta je lekker? Sta je lekker? Kom maar iets naar voren. En gaan we weer terug. Zo. Nou, Anton. Ja. Vraag 1. Wat is jouw grootste angst? Sterven. Sterven. Ja. Sterven is fout. Zo, vraag 2. Anton. Van wie hou je meer? Je vader of je moeder? Mijn vader. Vader is niet goed. Vader is fout. Zo, zeg, Anton. Wat is jouw levensmotto? Een dag niet gelachen is een dag niet geleefd. Oh, god zeg. Kan je het nog één keer zeggen? Nu moet je opletten. Nu nog eens. Nu nog eens. Nee. Er zijn nog één keer. Ja? Een dag niet gelachen is een... Laat maar. Ga maar zitten. Ja. Ja. Huisjes bouwen. Dat levensmotto van jou is fout. Goed. Anton, je gaat naar een onbewoond eiland. Je mag meenemen 3 boeken. Welke? Nader tot u van Gerard Reven? Kennen ze daar niet? Die kennen ze daar niet, Anton. Wat is het volgende boek wat je op gaat noemen? Ja? Reis naar het einde van de Oh, nacht. nee. Uitgeleend. Dat is uitgeleend. En het derde boek? Ja? Paulus de Hulp Sinterklaas. Nee. Hou maar op, hou maar op. Hou maar op. Dat is helemaal mis. Dat is helemaal fout. Je hebt het helemaal fout gezegd. Zo. Hè? Nou. Je gaat naar een onbewoond eiland. Je mag meenemen 76 mensen. Welke? Wilbert. Wilbert is dood. Ja, door. Verder. Albert Jan. Is ook dood. Door. Erik. Die wil niet. Lucas. Nee. Je moet naar de kapper. Weg. Door. Stop. Fout. Dat is weer helemaal fout, hè? Je gaat naar een onbewoond eiland. Je mag meenemen 1 bebouwde kom. Welke? Emmeloord. Waarom? Waarom Emmeloord? Nou, er is nog zoveel aan te doen. Nee! Dat is fout! Zeg, Anton. Hoe denk jij nou eigenlijk te gaan overleven? Hè? Op dat onbewoonde eiland waar je het hele tijd over hebt. Hè? Hoe ga je dat doen? Hoe ga je overleven daar? Vissen. Vissen? Er zit daar geen Er vis. zit daar geen vis. Er zit geen vis. Die is daar niet. Dus hoe ga je dat doen? Hoe? Jagen. Jagen. En werk zoeken? Heb je daar wel eens aan gedaan? Werk zoeken? Gewoon een baan? Net zoals iedereen hier? Nee, ja. Meneer gaat jagen. Hè? Lekker jagen.
Maar het is toch een onbewoond eiland? Fout! Goed, ik heb een aantal dilemma's voor je. Kotsen of schijten? Scheid. Fout! Een dood paard of een bril? Een bril. Fout! Sierbloem of een bendeoorlog? Sierbloem. Fout! Correct of incorrect? Fout! Hoog of laag? Fout! 2 of 3? Fout! Zeg eens wat. Zeg eens wat. Nee. Fout! Links of rechts? Links. Ja, dat is fout. Nou, ik ben er doorheen. We zijn door de vraag heen. Nou, hoe vond je het zelf gaan? Hoe wordt het gaan? Ik had zelf het idee wat het wel aardig ging Nou eigenlijk. joh, wij bellen jou en dan hoor je ervan. Hè? Ja. Zet hem maar op. Bedankt. Onbegrijpelijke boswandelingen. Geschreven door Ward B. Duncan. Søren Plastrel, kunstenaar in Rusten, zat op de rand van zijn bed in een smoezelige kamer in Kopenhagen en dronk varkensbitter. Zijn vriendin, de oerlelijke Katja, stond naakt voor het raam en zei: "Het sneeuwt." "Wat?" vroeg Søren. "Het sneeuwt!" schreeuwde Katja. "Echt waar?" "Ja, het sneeuwt echt waar." Søren stak een sigaret op en schonk zichzelf een nieuw glas varkensbitter in. "Het sneeuwt in Kopenhagen," dacht hij. Mooie titel voor een novelle waar verschrikkelijk veel in geneukt wordt. Of juist heel weinig. Ja, dat is beter. Boeken waar verschrikkelijk veel in geneukt wordt, zijn er al genoeg. Neem nou bijvoorbeeld Vochtig Verleden van Stijn Gaassens. Daar wordt maar liefst 161 keer in klaargekomen. Alsof je een emmer leeg gooit. Inmiddels was Katja weer naast hem komen zitten. "Waar denk je aan, Pliriwoddy?" vroeg ze en ze streelde zijn oog. "Niets bijzonders, kontje," antwoordde Søren en schonk zichzelf opnieuw een glas varkensbitter in. "Je hebt te veel gedronken, Bokkie Wokkie," zei Katja, terwijl ze de voorbinddildo uit het nachtkastje haalde. "Zal ik dan maar rijden vanavond?" Kut Hell, geschreven door L. Wheeler. En L. Wheeler zelf zal een fragment uit deze roman voorlezen. Er wordt geklopt. "Binnen," roept Gijs. Marietje komt binnen. "Wat mij nou toch weer overkomen is, ongelooflijk." "Goedemorgen," zegt Gijs. "Ik zit in de bus, komt er een man naast me staan met zijn lul uit zijn broek." "Hoe zag die lul eruit?" "Nou, vrij fors, huidskleurig met een zweempje okergeel. Onbesneden, met een tatoeage van een naakt meisje op de eikel." "Oh, handig bij het rukken." De kleur van de balzak was ondefinieerbaar en detoneerde met de lul zelf. In de gauwigheid telde ik 63 haren. 63? Mijn geluksgetal, wat een toeval! Nou, 1 haartje had, heel grappig, de vorm van een vraagteken. Alsof het zich afvroeg: wat doe ik hier in godsnaam op deze klote balzak? Waarom sta ik niet lekker op de bovenlip van een Turkse vrouw? Lekker in de zon. Ongestoord. De pijn van het halfrijm. Geschreven door Hugo Sleuf. Om een groot dichter te worden heb je aan 2 plastic tassen vol talent niet genoeg, zei mijn tuinman vanochtend, terwijl hij mijn vrouw onderwierp aan een rectaal onderzoek. Nee, vervolgde hij, terwijl zijn bekeuken handschoende arm dieper en dieper verdween in Letitia's darmstelsel. Een Keulse pot vol doorzettingsvermogen is ook gewenst.
Ik trok mijn duikerspak aan en vroeg... Wat bedoel je daarmee, Waldemar? Niks, antwoordde Waldemar. Woedend trok ik mijn duikerspak weer uit en zette de radio aan. Vrolijke muziek vulde de sporthal. Koffie? Vroeg ik hysterisch. Ja, lekker, antwoordden Letitia en Waldemar huilend. Opkomst. Hoe lang nog? 2 minuten. Waar is Pieter? Waar is Ja, Pieter? dat komt wel. Pieter, Waar is Pieter? moment. Godverdomme. Hoe lang is het nog, jongens? Pieter! Waar is Pieter? Is Pieter hier? Pieter! We moeten op. Pieter, we hebben nog 1 minuut, man! Het is nog 1 minuut. We moeten nu op. Kom, ja, kom. Sorry. Ja, niks sorry. Moet ik eerst? Wat is het eerste nummer? Wat is het eerste nummer? Het is nu nog 1 minuut. Wat is het eerste nummer? Bulsma! Bulsma, toch een Ga op, ga op. Ja. Bulsma toch een paar buls. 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 Aha. Peter heeft geen tepels, maar als je hem aait, begint hij te huilen. Bulsma toch een paar buls. Bulsma toch een paar buls. Aha. Moeizaam als een oude vogel vliegt Egbert van A naar B. Bulsma toch een paar buls. Bulsma toch een paar buls. Aha. En al snel hadden de doerakken 2 lege dozen. Bulsma toch een paar buls. Bulsma toch een paar buls. Aha. Vanuit haar glazen hok begroet de loketiste met tegenzin haar stervende vader. Bulsma toch een paar buls. Bulsma toch een paar buls. Aha. Aan haar kinderen te zien heeft Wilma zich voortgeplant. Bulsma toch een paar buls. Bulsma toch een paar buls. Aha. De ober is op een of andere manier zo kaal als een hond. Bulsma toch een paar buls. Aha. De would-be-nazi sloeg de Turk veel te zacht. Bulsma toch een paar buls. Aha. Bevend bond het oude wijf de strijd aan met haar vratten. Bulsma toch een paar buls. Aha. De stickers op haar panty beloofden weinig goeds. Bulsma toch een paar buls. Aha. Als surrealist zakt Benjamin volledig door het ijs. Bulsma toch een paar buls. Aha. Amper 1 week later had moeder ook voor zichzelf een abattoir gebouwd. Bulsma toch een paar buls. Aha. Ik moet toch eens op zoek naar een of andere gek die dit allemaal voor me opschrijft, dacht Nijntje. Bulsma toch een paar buls. Aha. Met de handen in het haar aanvaarde Bob het koningschap voor de 6e maal. Bulsma toch een paar buls. Aha. De tegels zijn gigantisch, maar de mekkerende vrouwen zien het niet. Bulsma toch een paar buls. Aha. Als ik mijn leven over mocht doen, zou ik op mijn 38ste verhuizen naar Meppel. Bulsma toch een paar buls. Aha. Ik ben hardhorend en saai, en dat ben ik graag. Bulsma toch een paar buls. Ah. Heerlijk gespeeld. Redelijk soepel, hè? Maar dat is, Maar dat werkt. zeg maar, dat is precies wat ik in het begin bedoelde. Een team zijn, naar elkaar luisteren, iets voor elkaar over hebben.